En dan gaat hij nog een keer. Zijn we er klaar voor je? Goed, ik zie al mensen die krijgen het warm, die gaan wapperen. Dat zie ik graag, ja. Warmte, mensen en feestjes, daar staan we voor. Hier is Jantjes Midden live nu het kan. Die verdwalen als de wind ze niet komt halen. Vliegen in een lange rij, onverwachts aan mij voorbij. Heb ze net op tijd zien komen, was weer half aan.